houdt er niet van. Veer doen alles hier zo goed als maar kan. Wist u wie een van ons dat hij deed? Show was drongen, egal wie het geeft. Als bij ons die ene voornemens heeft. Geloof me dat er dan ook deed wat er zegt. 14 doelzetters en dat komt van pas. Wat ook is, jou verbieden dus was. Weer gewoon als het kind, zo gauw het begint. Draan, drop en dreuven. Binnen Limburger steek, met passie gereed. Dat geeft nooit meer over. Voor de ene mocht er best nog een paar dagen bij. Voor de andere is drie al de potmakerie. En wie het ook is, doet geen zie van op aan. Weer gewoon richting Draan. Vaste loven dekt hem steeds korter bij. Met de knippen past de spiegel erbij. Op de optocht steeds vast op het programma. Er is niks wat ons aanstoppen kan. Gewoon als het kind, zo gauw het begint. Draan, drop en dreuven. In de Limburger steek, met passie gereed. Dat geeft nooit meer over. Voor de ene mocht er best nog een paar dagen bij. Voor de andere is drie uit de potmakerie. Maar wie het ook is, doet geen zie van op aan. Weer gewoon richting Draan. En wat dacht u van Max, van Mark en Tom? En van onze armannen Glenn en Martov? Die kon allemaal Draan, drop en dreuven. En dat nummer veel keer van hun over. Weer gewoon met het kind, zo gauw het begint. Draan, drop en dreuven. In een Limburger steek, met passie gereed. Dat geeft nooit meer over. Voor de ene moet er best nog een paar